Voor 1500 man publiek kwamen de beste vierliepers in actie op de nationale vierliepmanifestatie op het Heidenskip. De prestaties op dit Iepen NK winnen tegenwisselend. De Friese junioren scoren goed. Freek van der Werf liept naar centimeter 50. Uiteindelijk goed voor het zilver. Freek Kramer iepent de aanval. Maar hij geeft briek en strandt op 16 meter 99. Uiteindelijk goed voor het brons. De NWM-titel gaat naar Bobby Zwaagman van Driels. 3 jaar lang won hij bij de jongens. Nu is hij de beste junior met centimeter 68. Bij de jongens gingen alle medailles naar de Hollanders. Spannender wie het bij de vrouwen. Klaas Kanauta iepent met een sterke 15,62 en pakt de leiding. Verrassend, want trots blessureleed kwamen ze de laatste tijd vaak net in actie. Maar de concurrentie is groot. Marit van der Wal, nationaal recordhoudster met centimeter 58, die komt vlakbij. 15 meter 58, 4 centimeter minder als Klaas Kanauta. En dan Dimfie van Rooyen, ex-recordhoudster met centimeter 50, die maakt ek op goud. Zij helpt 15,57, 5 centimeter minder als Nauta en mag genoegen nemen met het brons. Bij de Famkes wordt Liekwols nog verder liept. Sigrid Bokma komt in de laatste finale sprong tot 15 meter 84. Een scoresrecord van Famkes en verder als alle vrouwen. Ja, dit seizoen leert ze in Burgum haar PR van 16 zien en wie doet ook verder als al die oren vrouwen. En dat doet ze hier met haar ene beste sprong weer. NWM-kampioen bij de Famkes. En dus feest bij de vierliepvrouwen met 2 keer goud. En dan de topklassers. Want bij Nat Brandsma, Bart Helmholt en Arne Galema had Friesland grote kanshebbers voor goud. Arne Galema pleest hem voor de finale met een aardige sprong, 20. Maar ook de Hollanders hebben een tal toppers in huis. Dit is Erwin Timmerarens, verliezen nog junior. En hij iepent met een geweldige 20 meter 40 en pakt brutaal de leiding bij de topklassers. En wat te denken van Laurens Lekkerkerker. Zijn PR stier op 18 meter 89, maar wordt je verpulveren. 19 meter 62. Regerend Nederlands kampioen Jacco de Groot pleest hem ek voor de finale. Hij heeft voor Sindlaan een magere 19,32. Nat Bronsma hek het verrassend aan. Bij de kwalificatie midjes wie hij nog de eerste met 1994. Maar hier met 1844 betekent dat het nieuwe plak en uitschakeling voor de finale. De grote man van de finale is Erwin Timmerarens uit Montfort. Hij lepte dus al 2040 en gaat in de finale nog verder. 20 meter 46 is dit de klopje afstand voor de man die het verliezen hier nog nationaal juniorenkampioen weer. Bart Helmholt kwam als zonde in de finale. Maar kan met één goede sprong zijn NWM-titel nog prolongeren. Dat slaggert Liekwols net. Alleen Arne Galema kan dan nog voorkomen dat alle medailles naar Holland gaan. Alles wijst op een topsprong. De titel longt, maar het slaggert krijgt net. En dus wint eerste senior Erwin Timmerarens de NWM-titel in het Heidenskip in de topklasse.